Waarom het bullshit is dat je hoogopgeleid of perfect moet zijn om een succesvolle ondernemer te zijn. Danielle, mogelijk heb je een lichte vorm van dyslexie. We hebben niet genoeg tijd om dat te onderzoeken om je extra tijd te geven voor je HAVO-examen. Dat waren de woorden van de persoon die een snelle test bij mij had afgenomen op de middelbare school. Oké, daar doen we het dan maar mee, dacht ik. Het is zoals het is. Altijd had ik al moeite met talen gehad. Tijdens het voorlezen in de klas kwam ik nauwelijks uit mijn woorden. Het zweet stond me op mijn voorhoofd en mijn hart bonkte in mijn keel. Wat was ik blij als ik het weer had gehad. Als kleuter zei ik wil kleuterjuf. Toen ik 19 was en op de PABO zat om in het onderwijs te gaan, zei mijn gevoel dat ik daar niet happy was. Ik zat niet op mijn plek. Vreemd als je dat al na 15 jaar wilt. Dan staat echt de droomwereld op zijn kop. Ik koos voor een andere opleiding op een niveau lager, omdat ik het even helemaal niet meer wist. Ik vond dat ik faalde. Geen opleiding op hoog niveau, niet perfect de mogelijke vorm van dyslexie. Tja, hoe ver ga je daarmee komen in je carrière? In mijn netwerk ken ik hoogopgeleide personen die er als ondernemer niets van bakken. En zie ik tegelijkertijd ondernemers die nauwelijks een opleiding hebben gedaan en miljoenen omzet draaien. Een van mijn levensmotto is: willen is kunnen. Ik geloof als jij iets gaat doen waar jouw hart ligt en vol passie voor gaat, dat je geen moeite hoeft te doen om gedreven te raken. Om dat te bereiken wat jij graag wil bereiken en waar jij voldoening uit haalt. Uiteindelijk is alles makkelijk als je maar weet hoe het moet. Het is net als een aap een kunstje leren. Oké, voor sommige dingen heeft de een meer talent dan de ander. Dat klopt. Zoek daarom waar jouw talent ligt en benut die 100%. Dus als jij het kunstje wil leren, dan kun jij het ook. Je hebt niet per se een hoge opleiding nodig om een succesvolle ondernemer te worden. Je hoeft niet 100% perfect te zijn. Misschien denk je van wel en hou je jezelf onnodig klein. Gedachten die door je hoofd schieten: succesvol ondernemen is niets voor mij weggelegd. Ik kan dit niet. Goed, dan zal ik het als ondernemer ook wel niet succesvol worden. Ik ben onzeker omdat ik geen kennis heb van. Laat ik het maar niet doen. Bullshit. Ga met die banaan. Yes, you can. Iedere succesvol ondernemer is ook ooit bij het begin begonnen. En denk je dat ze allemaal weten dat ze allemaal meteen succesvol waren? Natuurlijk niet. Vallen en weer opstaan en weer door. Jouw succes valt of staat met jouw mindset. Jouw willen is kunnen mentaliteit. Het vinden van jouw passie en het tonen van lef. Ervoor durven gaan en in de actiestand blijven. Ook al weet je dat je een keer hard valt, durf te gaan, durf te vallen, durf je kop te stoten. Sta op, herstel en ga weer door. Dat wordt jouw succes. En dat doe je niet alleen. Omring je met mensen die je steunen, die je begrijpen. Zorg voor een positieve omgeving op weg naar jouw succes. Ben jij klaar ervoor? En zeg jij yes, I can? Ik ben benieuwd. En vind het leuk als je het laat weten onderaan de blog. Geniet van de dag en ik zie je graag de volgende keer.